Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Ja, veel gehoorde vraag de laatste tijd hè. Waar is de koepel? Ja, de koepel van de tank. Nou, we gaan hem ophalen. Alleen, we hebben helaas de papieren voor het kanon nog niet rond. Dus die gaan we er even uitschroeven, want die blijven nog even in graven liggen. Maar dan kunnen wij in ieder geval zo vast verder met de koepel. We zijn er. Kijk. Die hebben zo'n... Ja. Ja, dan moet je hem daar gewoon pakken helemaal. Wacht. Ja. Hier. Dat is hem. Dat rotding moet er gewoon uit. Ja, haal. Ja, nou, dat is hem. Dat is hem. Oh, daar, een keer. Ik heb het. Gamma heat, armor penetrating, high explosive. Misschien ook wel scherp stellen. Nee, echt. Band. Zo. Elke twee. Ik denk dat we gewoon zo, dan laten we hem dadelijk een beetje aan. Even kijken. Een soort van zo, denk ik.
Hey, de koepel is er. De volgende keer gaan we hem helemaal kapot maken. Ik bedoel demonteren. Hey mensen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende.